Pride Adventure Day is een dag waarin ondernemers die ideeën hebben, innovatieve ideeën hebben, worden samengebracht met informal investors, mensen die wellicht erin willen investeren. Het zijn particuliere investeerders, maar het zijn ook instellingen buiten de regio, maar ook binnen de regio. Dus heel divers, zelfs vanuit de buitenlanden. Een hele leuke dag, diverse mensen vanuit diverse hoeken, investeerders en ook gewoon de diversiteit aan proposities. Die denk ik voor een gemiddelde investeerder heel leuk maken en ook direct gewoon dingen kunnen vergelijken. Waardoor je een goede keuze kunt maken in welke propositie ga je geld stoppen. Ja, erg leuk. Er zijn een hoop bedrijven. 10 bedrijven in een middag, dat is lekker efficiënt. Een hoop mooie bedrijven hier in de regio, dus dat komt goed uit. Innovatie is eigenlijk de motor voor toekomstige economische groei. En de bedoeling is om dat hier vandaag te stimuleren. De pitches zijn geselecteerd op echt goede ideeën die al een stukje verder zijn dan alleen het idee zelf. Ik ben vandaag hier omdat wij een technologieplatform hebben dat zich uitstekend leent voor een andere markt, waar wij met name de laatste tijd heel erg naar kijken. En dat zijn zonnepanelen. Wij denken dat wij met onze producten, die op basis van nanotechnologie gemaakt worden, significante rendementsverbeteringen kunnen aanbrengen. Wij zijn op dit moment op zoek naar investeerders die mogelijk maken deze spin-off van Crea Materials echt te laten verwezenlijken. En dus 1,8 miljoen euro. En wat mij opvalt bij de bedrijven die hier uit deze streek komen, dus uit Zuid-Limburg, is dat er heel veel nieuwe, creatieve ideeën en bedrijven zijn op verschillende vlakken. Hoog kennisniveau. En dat heeft me echt wel een beetje verrast hier in de regio op het farmaceutische vlak. Veel bedrijven die vanuit een farmaceutische hoek ideeën hebben, bedrijven uitbouwen en dus op zoek zijn naar kapitaal. Ik denk dat de initiatieven die mensen verbindt en contacten mogelijk maakt in de breedste zin, in dit geval heel specifiek richting financierders, dat gewoon evenementen zijn die in deze regio, in het ecosysteem van een regio die innovatief wil zijn en vooruitstrevend en iets wil bereiken, absoluut noodzakelijk is.